Dames en heren, ik wil even laten zien. Wij rijden nu op dit ogenblik gewoon in de cruise control. Niks 5 seconden. Want wij hebben hier gewoon... dit ding, dat is prima. Werkt gewoon fantastisch. Simone heeft er ook alle vertrouwen in. Het flesje rijdt de auto en ik hou de auto, ik hou het flesje in de gaten. Complimenten, Nissan. Ik ben hier heel blij mee. We zijn hier in Tenerife. Heel veel windmolens, zonnepanelen. Wat wil je nog meer? Elektrische auto's. Het leven is goed. Dames en heren, mag ik u introduceren de Nissan Leaf 2.0. Een auto met een 40 kWh batterij. Dus 60 kWh komt nog. Autopilot, ProPilot heet dat. De one pedal driving zit erin en hij ziet er wat eleganter uit. Laten we even kijken en daarna gaan we hem rijden, kijken of we er tevreden over zijn. Onder de vulkaan en daar ziet de Leaf er goed uit. Kijk even naar het uiterlijk, hij is gewoon wat minder raar. Maar hij is toch nog wel eigenzinnig, hij ziet er mooi uit. Natuurlijk 100% zero emission. En meer bagageruimte, hij heeft echt veel bagageruimte. Een vergroting en ook veel dieper. En het aardige aan de Leaf was die altijd gewoon veel ruimte had. Analoge wijzer. Ja, echt gewoon, dit is geen display. Dit is echt gewoon zo'n snelheidsmeter van vroeger. Dat had de oude niet. Beperkt scherm. Een beetje iets groter dan een iPhone. En waarop de navigatie is. Nog steeds moet je de kaarten moet je met een kaartje inbrengen. Met een SD-kaartje. Dus die worden niet over the air. Er is geen over the air. Je kunt wel natuurlijk gewoon een appje installeren en dan zien hoe het met de auto gaat. We hebben nog steeds het knopje dat als je naar voren wil, moet je naar achteren. En als je naar achteren wil, moet je naar voren. Adaptive Cruise Control en op de snelweg autopilot die binnen de lijntjes blijft. En die gaan we gewoon testen. Maar kijk eens, wat mooi! Alleen het was te koud en daardoor konden we gewoon niet naar boven. Are we approved? Oké. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7. Nou, dat gaat toch hartstikke snel? Het ding rijdt als een trein. Hij trekt prima op, veel beter dan de oude Leaf. 150 horsepower. Kijk, ik zie een auto voor me. Dat is mooi. Waarschuwen, kom op. Want hij moet wel behoorlijk, je moet behoorlijk aan rukken aan dat stuur. Dus 1. Even kijken. Oké, 2. En dan ga ik eens kijken of ik dit op een andere manier kan doen. Dus ook moet je kijken van als ik dus niks doe. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wel een piepje, hè? En nu gaat hij remmen. Nou, en nu gaat hij langzamerhand minder hard rijden. Oké, ja. Oké. Nou, deze gaat je dus gewoon echt niet, die ga je niet negeren deze. Die is echt heel duidelijk. Nu gaan we even verder iets anders proberen. Zo, dan gaan we eens even kijken of die het wat langer doet. Ik heb hier dus nu een flesje aan. Zo. En hij blijft rijden. Ja. Dus dames en heren, die Nissan Leaf, daar is prima mee te rijden. En hij gaat gewoon terug. En kijk, nou Rijk, heb ik dus ingegrepen. En nu pakt hij het weer over. Yo, wat doe je dat goed? Helemaal top. Leaf Platform, zeg even dag. Dag, oliewereld. U heeft ons goed gediend. Maar uw leven is eindig. Hier zijn we weer bij het Sustainable Park. Echt heel mooi. Allemaal windmolens. Zonne-energiecentrale. 25 architecten met geweldige ontwerpen. Ik ga er even een paar van laten zien, maar dit is echt wel een leuk stukje toekomst. Nu gaan we nog even kijken of we ook kunnen parkeren. Daar zit een knopje voor, auto. Die druk je in. Dan kun je hier kiezen tussen verticaal parkeren of gewoon horizontaal parkeren. We gaan natuurlijk nu verticaal parkeren. Dan zegt hij van, hey, ik heb het herkend. Ik zeg nu start. During the operation, I have to press this park button. Okay, I cannot get out of the car and the car will park itself. No, that's next version. Okay, that's next version. So okay, it does this. It says okay.
See, the software can do it nicely by itself, but it still needs my finger to override to make sure that it's secure. Okay, let's see here. It flashes some yellow things. Release auto. Release auto. And nog een keer, again, press it again. Okay. Yeah. Ensure it's safe before maneuvering. Okay. Nou, dat is mooi. Maar dat ik zo'n knopje moet blijven indrukken, dat is toch wel echt wel... With Nissan, you're always safe. They always want you to make sure that you are safe. Okay. Nou, keurig. Thank you very much, Nissan. You did a good job. Bye. Nou, na 2 dagen Tenerife, mijn oordeel. Prima update. 2.0. Fijn die ProPilot. Fijn die e-pedal. Dat werkt gewoon goed. Fijn dat die 275 tot 400 kilometer doet. Ik heb het niet echt kunnen testen, maar hij ging prima. De vulkaan op en weer naar beneden. En we hadden gewoon nog meer dan genoeg over. Autoparking, een goede auto met veel elektronica die er goed uitziet. En een prima range heeft. Ja, en vanaf 32.000, 36.000 met die ProPilot erin. Dus ja, nou, het even heeft geduurd. 2011 de nummer 1 met een paar updates qua accu. En nu een 40 kWh accu met nieuwe elektronica, met een nieuwe look. Die dus nu zeg maar uitgeleverd wordt. Ik zou zeggen, dat is gewoon een prima versie. Fijn dat die er is. Nu nog even volgend jaar in de 60 kWh accu. Want dan heb je inderdaad helemaal geen problemen meer. We gaan nog even testen. Als die in Nederland is, gaan we wat langer doen. Maar ja, nou, het EV-landschap van Nederland is weer wat mooier geworden. Wij gaan hier nog verder naar kijken, maar voorlopig ben ik toch tevreden. En hij reed heerlijk.